Bekijk deze Alfa Romeo eens van dichtbij. Het is een auto uit 2019. Dit is een nieuwe auto. Hij is nu direct leverbaar. Een krachtige motor geeft deze auto zijn sportieve prestaties. In het interieur benadrukken sportstoelen en een sportstuur het sportieve karakter van deze Alfa Romeo. Deze auto is bovendien uitgerust met keyless entry, een start-stop systeem en 20-inch lichtmetalen velgen. Hebt u interesse in deze auto? Neem nu contact met ons op en we zetten hem klaar voor een proefrit.